Beste kijkers, wij staan hier eind juli op de brug van de Napoleonsbrug in de Sluis. En er gaat iets heel moois gebeuren, 23 september 2023. En daarom sta ik naast iemand en die gaat zich nu aan u voorstellen. Ja, goedenavond. Wim Huig, dit jaar president van Lions Club West-Vlaanderen. Met het vakgebied vooral gemeente Sluis en een klein stukje daarbuiten. Helemaal goed, want hier gaat het gebeuren, hè? 23 september. Nou, vertel, wat is er precies aan de hand? Nou, hier gaat het gebeuren. We gaan als Lions West-Vlaanderen een gesponsorde duckrace organiseren. Dus je moet zich voorstellen dat er straks op de kop van de kaaien en slus dat er duizenden eendjes te water gelaten worden voor het goede doel. En hoe kom je dan aan die eendjes? Ja, die kun je inhuren, begrijp ik. Maar per eendje, wat moet er dan gebeuren? Nou, je kan als deelnemer, we hebben drie races gepland. We hebben een kidsrace, waardoor de scholen in gemeente Sluis worden benaderd om mee te doen. Die mogen ze versieren en dan geldt er ook nog een extra prijs voor. Dan hebben we een sponsorrace. Dus sponsoren, dat denk ik vooral aan ondernemingen, die kunnen een iets grotere uitvoering van de traditionele badeend kopen. En die gaan we ook te water laden. En als klap op de vuurpijl hebben we natuurlijk een publieksprijs. En dan zo'n eendje, als je die wilt bestemmen voor het goede doel, wat kost het dan? Dat is €5 per eendje. Straks gaan we al de markten af in de streek. En daar gaan we ze aan de markt brengen. Mensen krijgen een kaartje mee met een unieke QR-code. Ze kopen dat kaartje, de QR-code gaat mee naar huis. Dan kunnen ze zich registreren op onze website die dit weekend in de lucht gaat. En dan doen ze mee. Ieder eendje krijgt een nummer. En dan gaan we kijken welk eendje als eerste de finishlijn bereikt. Ja, begrijp ik. Maar wat zijn dan de goede doelen voor van het geheel? Met het geld wat jullie ophalen? Nou, we hebben dit jaar een goed doel uitgezocht. Tenminste, dat komt op onze pad. We hebben een groot netwerk en dit kwam eigenlijk voor ons uit om daar wat geld aan te besteden. Dat is de wens van de werkelijkheid. Klinkt eigenlijk een beetje gek. Het is eigenlijk de bedoeling dat mensen straks een wens kunnen indienen. Daar wachten we het liefst zo lang mogelijk mee. Vooral voor pre-terminale en ernstig zieke mensen. Om ze nog eens een dag van hun leven te geven. Dus echt een verrassingsgebeuren eigenlijk voor mensen die ziek zijn of nog een uiteindelijke wens hebben. Ja. Oké, en hoe gaat dit nou gebeuren? Want stel dat de wind van die kant komt, of de wind van die kant, hebben jullie al over nagedacht zeker? Ja, daar zijn we druk mee bezig. We zijn natuurlijk even goed aan het kijken wat de stroming is in de kaai van Sluis. Ik heb horen vertellen dat eigenlijk al het afval van Brugge hier in Sluis tegen de kademuur wordt verzameld. Dus daar zijn we mee bezig. We gaan wat hulpmiddelen doen. Het is nog niet zeker voor welke kant we gaan. We gaan ervan uit dat we het vanaf de kop van de kaai, dus Jopie Printemps, dat we ze daar allemaal te water kunnen laten. En dat we ze voor de Napoleonbrug allemaal uit het water kunnen vissen. Oké, en dan het laatste eendje wordt gevangen, bij wijze van spreken. Want het zijn plastic eendjes met een biologische huid, begrijp ik hè? Het zijn duurzame eendjes die eigenlijk niks afscheiden en niks achterlaten in het water. Mocht er toch iets gebeuren in het water, dan zijn we daar natuurlijk als Lions West-Vlaanderen als de kippen bij of als de eenden bij. Om het zo snel mogelijk op te ruimen en het netjes achter te laten zoals we het hier aangetroffen hebben. Jullie gaan niet in mijn eentje op pad, maar met z'n allen, hè, begrijp ik hè? We gaan met z'n allen op pad, ja. Zeg, en nog een laatste woord voor de kijkers, dat je zegt van dat moet ik ook nog even vermelden. Waar kunnen ze zich opgeven? Wat is de website bijvoorbeeld? De website, en dan moet ik even spieken op papiertje, dat is www.lionscrazyduckrace.nl. Volgens mij wordt het helemaal geweldig. Ik wens jullie heel veel succes toe en we komen waarschijnlijk 23 september met de cameraploeg hier naar Sluis. Ik denk dat de mensen ons niet kunnen missen. We hebben aanstaande dinsdag op de druk bezochte avondmarkt in Sluis hebben we onze kick-off. Daar komen we als Lions daar te staan. Daar gaan we al een stukje promoten. De volgende 8 augustus mogen we hier weer staan van de MFS. En daarna gaan we naar de weekmarkten in Katzand, in Oostburg, in Breskens, in IJsendijken en in Sluis. Nou, een betere promotie kan natuurlijk niet. Dat lijkt me ook niet. Bedankt voor jullie aandacht in ieder geval ook. Ja, graag gedaan en alle succes die mogelijk is. Dankjewel.